Bon, we niet. En we zaten gewoon dat we maal, quoi. Il fallait un meno à las pimbar nugen. En we zaten à las tugen. We zaten we gaan naar 1900, we blijven nantikan. En il fallait we gaan, we blijven nantikan pim. En surtout, een bit en museum, quoi. Museien, ja. We zaten op in de gang, en il fallait we spelen, de maas. A goede pedut jaar wij giezen te doen malies, quoi. We zijn wat jong, soms. Ja. En toen dan weer. En we zijn dat maar dat niet hebben gezegd of ze. We gaan wel goed naar zomer en we maar die ha. Die landen we zijn weer maar die kwam. Ja, maar Yves Menez weet de Paris, dan ben je Roger Brezen, wat het? Roger Brezen, ja. Roger Brezen, ja. Again we bekleed, we noemen het een goeie. Laat wat discutanga op plag koers, quoi. De Paris. Niet pas, vol feest. Was hij toe die bij. Memmes en zo, wel een jano, en wie nou maat op een spijs. En doorgemaal was, hij op flik en retraite. Pierre le Vol. Pierre le Vol, Au bout de l'année, compte-t-il de Yves Menez. Il paye tout là, de ziske de sekent. Hij was zo'n television, stok dan. We zijn niet tibiti gil, nun kan ik bij die pensioen besti Pierre Vol. Ah bon? Pierre Vol, klein is binnen een gospel de dag. Il faut bien dans blares. Hoe is ik dat terug? Let dus een juste neer. Ja, allemaal. Ik kan zitten te door dire. Ja. 66. 66. Mais wat ik weet toe dan, man. Dan maak ik een tappe dag de cassette en al, quoi. Ah bon? Ja. Pas toe. Maar ik ga mijn accordeon, maar dan ga je daar heen, quoi. Ja. Voilà. Helemaal. Ga hem, wat ik, Mogin, quoi. Mogin. Pas ga hem maar bij 566. En septembre, merken de jaren waar je gaat. Wanneer? Je wanneer is wat story. Wat ik wil min, maar je hoort heel maçon. Hoe heet de baas, wat maçon. Ja. Maçon, wij gaan die hand, artisan maçon. Wij gaan die hand. Heb ik wil min, maar je hoort naar daar die wanneer. Kad dusken maar daar. Wat bij daar, want soms weet, quoi. Ik wil prima weer dan, ik wil een zo'n hoge tal. Bon. Incroyable. Carrial, na Jean Guilan zone maat na quattivalle met no pas de ritme ja cadans tot nanke do ritme wil geen wel tadi we zo'n heel zo mars dit binnen maar het wat incroyable, quoi. Pas. Oh là là. Ah, ja. Tout d'araignée. Hein? Tout d'araignée. Ah, tout. Des répertoires. Tout. Mais waga, wat daar was. Ik wil niet eens bij aanweten. Ik wil eens bij aanweten. Toen nous zijn weer maat, nou, même si vous n'avez pas bon, ivoise, accordéoniste, quoi. Mais, comme je dis, c'est pour moi, là, rien was super, quoi. Rien was, là, Nicaro te doen. Nicaro de toen. Pardon. Aga me bit disque te maas, prima bilaat en me zaad, quoi. Prima een accordeon de Franse om la publiek staan aan muziek gedaan. Mais me zoek, dan moet je prima dan niet wakker met me bottel. Nou, hij de hoai, nog een kaart de la woord bij film. Ik heb deze la de rugen weer, commence. Arsène, ik moest niet meer commenceren. Arsène, commence in jong. Heel commence in jong. Arsène, commence met als ze benoît, pimse per hoe is ik laat. Heel commence in jong. Heel een kassion voor bedeken, hè. Jong, we doen veel kas 40 41? Ja, die voor kas 25. Die wil je ook al? Ja, heel niet jongen. Ja. Goed door Jean, goed door Louis, samen quoi. Dat doet zong in een accordeon? Kit, Jean Rijkit. Jean Rijkit, Louis? Louis, non. Louis Rijkit. Juste Arsène naïf. Juste Arsène naïf. Ja, Arsène, on a dat zo'n geval, hè. Non. Die disque noir tambien kan niet worden. Disque noir. Of is er zo'n, de gamer de cours die aan de broer Arsène, maar we doen allemaal, maar bij een accordeon, ze gaat mee die Arsène, nou zeg. Maar hij is die Arsène. Ik Arsène, tu allemaal. Bon. Ja. Maar c'est non commence non à nous, quoi. Wat komt de die de Ivreun, pour ons, mais là. Mieux que macadam zo don la, han a gelese bisch gekommen die mon la, puis je komme de hens la. Han a gemodden. Aber me heel wat timers toe me la zijn. Precies een keer op deze la die. Nou, wat brood dat dus wat peterie zo. Agi, en daar reizen. Ik ben diski en la boert. Nee, ik weet juist. En daar is een dag sleder. Voor een paar is nog een nieuwe arrêté en dan bien niet zo achter en zo dan. Goede rijke kinderen zo man. Man, voor partie bij je giste bij scha. Wat doe dan maar zoals een zes. Wat doe daar gaan Francis en Dru, is zo maar een prijs kunnen gaan we doen en dit wat. Bon.
Agistuna quella a gas la dimos. Toma a schlost in de wit town da no certa nam. O wat met toen goos dai. Agizurung da na solo potom wie je preste town. Me gwelme so solo ganto de mas. Azur nik me prese. Ba hui bes wel is genare. Vuur. Dan hier samenskanto dan werden na toe da jonge mus met oblaas wat die ho bal ba werden. Dan werden begonnen is. Waar mees quoi. Ja. Werden. Werden we zitten daar. Hey Alice, aga nina me was soms aan de poulpri, abi je porte keer zo van ni aga roli ou bien noem. Yves na han ma daar quoi. We niet wie je tout de kitchen, wie je gao gavot, on ba gavot quoi. Roli ou bien. Alon tripe bij want op bij action. Bon, aga dan wat tol au bidon d'essence bas roi bandour quoi. As is course na la tem mon ganto en cas wie je ben ni her, de na de route, de hospital. En traction na de mas. Además, fiche ficaré essence na wa durant 44-45 quoi. Dan mag ik geen Hein? Hoe kun je geen wonen van Irak? Avec dat pas tol au bidon d'essence, pas na tol au bidon d'eau bas. Non trompe. An enke som de guske ba werden bas tu jamais faire. Aga prim ivrek ne change que na was. Ma dole van la ghost. Un di va l'air wa epidio pe bimbo de na padai. Puis na enke drisse tout di réservoir. A filtré non pour ça aga pico l'essence de la halle zone aurait d'essence dans de verne du black. Na enke d'orzi quoi. Risse tout di carburetor. Aga risse dur mes années. Voilà on di va l'air. Awa scorn na gani van dur. Chanteria Gilan ou Agua-Jazz. Agua-Jazz. Agin Yves Menez ou Yves Menez. Jazz Menez. Voilà. Ja, plus over Jean Mathieu, côté. Ja. Bide Jean Quatival, zo bid ahnen bide bayo o dou samen. Ik den alle be samskant. Jean No. De Boulin. De accordeon. Ah ja. Er een Duitse zo'n brise napolitaine na de maas. Da ti dan da da dan hier da ti da Jean Quatival zo'n lepe putnums. Dat klein nee nou gewoon deze soort zwem. Maar ja, po dou meer dit. Non genre de base na quoi, performance gagnante. Ja. Mais saxophoniste na zo bigant way. Dus mon tools für das Carrés nun für das Flower hier me so al meer ke. Pero de zero in bepelling vid Quatival house alles quoi. Pela in mading bit quoi. Me blavivo, dat is in bit dope dribla pe Jean Quatival responti vandaag quella via ram quoi. Ja. Zoerie. André Gouzou zo bigant way. Mais André han mesgol biba bal quand me weje. Je weet wie zo'n batteur, quoi. Greg André? Ah ja, dan inderdaad. Een bon? On se bémarre de beau, quoi, mais Greg André wie zo'n batteur. Ah, André nog een accordeon bu, ranko, quoi. Mais nu, là. Oh, mais, maar muzet nee kapal, hè. Ah, hier is, idam, niet wie je na jesse kant de maas, gavot. Oh, waar is het? A mosse zone nou tout à fait. I gavot de vigilante de maas en i zone na liesse quoi. A hoe zo hij just die gavot quoi. Ja. Niks kleins op de. Ja. I mos red zileu quoi. Tout à fait de mos. Le temps jo prendre la maison ne ba système re job bij quoi hein. Ja. Bah même genre quoi, puis en pomme quoi, puis que bit là voilà. Et me change pas d'avance là, beschent man bien non. Ou bien premier ai viu auprès de Scrignac a me ba valeur ba sa gerne Plourac'h. Au meu on zai pas. Daar pas d'avance. Alors Job Conan gadi accordeon du son un tam accordeon mais hier hein. D'accord, een bier. Ja, een bien ja. Mais traumatique quoi. Ja. Mais goed na bepring men was Job tur mal hier, ça me dit de galegalis. Job na dis gehost wat, meer win gehost wat ook. In woordbed. Bon. Non. Pel zo daar za bo ma Job tur mal hier quoi. Wie des sons ça me ba Murphy's nos, ba Scrignac. Bon. Pour de komers podcast. Het Job bom. We gingen tout daarin zo na disketing. En dan kost er wat voor, hè? Ja. Voilà. Geen disketing. Geen zoon en tout een draai. Tout een trouwse. Agala. Wat dus afro, hè? Ah, dus puskele quoi. Dus puskele quoi, Job. Dus puskele, ja. Ja. Mais me son la non devs. Ja, en zo gavot to drôle la non, hè? Rin ha die.
Job Conan gav ut wing. Som vi kosta hårt sånt. Ha bonland då. Eller mer än vi en garage och mer än vi gav ut. On vi a paspi, a jibidi, a polka piqué. Cela had tout a besoin on vi bespring. Tout. Sordal vi kin ni la. On vi trawal hier se gon geier. Kan ik het na plin. Bon, même se bar pistolon za zelvi ganem Pierre Guyader. Awa chombar yildona. Bon. Hier is Pierre Guyader. Oh, pas ik bem zich laat trugen. Hier is dus bekend de zasselen man is begedan. Ja. Ollang. Pierre Guyader. Ja, de yildona. Etienne Thomas. Etienne Thomas nu begeden ja. Met die wettig alles. Etienne kwa jong garneke de zassel. Etienne zo wie komst te gaan de zassel blauwe 73, 74, 75. Pas erop. En dan pas wisha. Und dann war auch musste qua met pas wel Pierre Guyader qua. Hier wie je pas kennen fees non zo wie je toe daar qua. Emile Vol aan is bekend. Maar daar Emile Vol is gewoon blij ja. Hier ze gaan. Dat is een harde bien. Bon, Réunion de dans de zassel meer Bernard dan hoe die ga. Ja.